Nou, we hebben ook al een aantal gesprekken gehad, ook met de initiatiefnemer en met het OLB. Het is in de natuurcommissie besproken van het OLB. Gelukkig is de periode om bezwaar te maken verlengd. Dus daar hebben we nog 3 weken voor. We hebben al een formeel bezwaar gemaakt. En wij gaan wel bezwaar maken, omdat als je kijkt naar het plan, wat gaat er gebeuren? Saline de Vlijt is eigenlijk nu een natuurlijk opvanggebied voor regen. En als ik naar het kaartje kijk, dan is het voor een heel groot gebied, sijpelt er water door de grond, gaat naar de Saline de Vlijt toe. Zoals het nu lijkt, als je naar het plan kijkt, wordt de Saline de Vlijt verkleind, wordt er bebouwd en heeft dat waarschijnlijk heel veel grote effecten op de hydrologie, op de waterberging. En als ik kijk naar de rapporten die rondom die vergunning zijn, worden op die vragen van als je dit bouwt en we krijgen opeens een extreme regenval, van bijvoorbeeld de komende jaren met een Niña, kan dan zo'n Saline de Vlijt dat opvangen? Wij zien geen berekeningen, er zijn ook geen modelberekeningen gemaakt. En we denken, als er opeens een extreme regenval komt, en de kans is groot dat die komt, we zien door de klimaatverandering dat het tijdelijk droger wordt, maar dat het ook soms extremer regen kan vallen, dan vinden wij het heel gek en vreemd dat je nu een opvanggebied verkleint, wel bebouwt en de effecten daarvan niet eerst doorrekent om te kijken van wat voor effect het heeft. Effecten op de hydrologie, ook vanzelfsprekend op de ecologie en ook op het sediment. Want als er opeens extreme regenval komt, dan gaat vanuit het grote gebied komt er allemaal sediment in die nieuwe plas. Dat sediment gaat overstromen, gaat de zee in en zal het ook effect hebben op het marinepark. Hebben ze een meer onderzoek? Nee, er is geen MER geweest. Er zijn wel rapporten door een ingenieursbureau gemaakt. Dat voldoet volgens mij niet aan een milieueffectrapportage. En als ik nu kijk naar het effect, wat dit mogelijke effect dit plan heeft, ook op de bebouwing, ook op de huizen die verderop staan, bij wijze van spreken, dan denk ik dat het heel belangrijk is dat ook echte deskundigen die verstand hebben van hydrologie en van die effecten van het sediment, er eens goed naar kijken voordat je zo'n